Aan de achterkant van het bekende grote TGV-station in Luik is er een grote en bijzondere expositie begonnen van de beroemde Spaanse kunstenaar Salvador Dalí. Er zijn hier zo'n 150 originele kunstwerken in een bijzonder decor te zien tot en met eind augustus. Ja, de expositie begint niet helemaal vrolijk met een grafsteen, hè? Nee, dat zal wel, ja. Dat zal wel. Dat was ook iets verschrikkelijk voor Salvador. Want hij wist eigenlijk niet dat hij een broertje had gehad, een ouder broertje zal ik zeggen. En dat gestorven was ongeveer 9 maanden voor zijn geboorte. Maar dat wist hij niet. En het is pas als zijn ouders hem meenemen naar het graf van zijn broertje, dat hij dat begreep. Maar voor dat kind is dat gewoonweg verschrikkelijk, want daar staat op Salvador. Ja. En Salvador is toch zijn naam. Dus hij begrijpt het helemaal niet meer. Net alsof hij al begraven was. Net alsof hij al begraven was. En zo'n kind, wat komt daarvan? Natuurlijk een traumatisme. En zeker omdat ook zijn ouders altijd spraken over Salvador. En hij wist nooit, is het nu over mij dat ze spreken of is het op die andere Salvador? En dan zegt hij, ja, ik moet enig worden, ik moet uniek worden en ik moet de enige levende Salvador zijn. Dat moet ik altijd bewijzen. En dat gaat hij dan ook altijd bewijzen. Uniek is hij geworden. Uniek is hij geworden. Beroemd is hij ook geworden, hè? Ja, en met klokken, daar had hij ook iets mee, hè? Wel, dat heeft eigenlijk te maken met hetgeen ik al verteld heb over zijn angst voor de dood. Want hij is ook als angstig zijn voor de dood iets met tijd te maken heeft, dan gaat het over die klokken. En dan maakt hij eigenlijk wekenklokken. Want hij zegt, het wegtikken van de tijd, dat brengt me steeds korter bij mijn dood. Maar als ik nu eens ga wekenklokken maken, dan gaat de tijd niet meer zo functioneren als hij normaal functioneert. Want dan wordt dat week. En dan heb ik eigenlijk meer tijd. Ja, dit is het laatste avondmaal, maar dan op zijn manier. Dat is het laatste avondmaal op zijn manier, ja. Ja. En dan zie je dat Christus is prachtig, Jezus is prachtig en hij ziet er niet uit alsof hij gaat sterven. En hoe stond hij ten opzichte van religie? Wel, hij heeft altijd gezegd, ik ben niet katholiek, ik geloof niet in God. En dan in 1 keer heeft hij gezegd, jawel, ik hou wel van religie, ik geloof wel in God. Maar ja, dat was dus de dubbelzinnigheid van zijn personage natuurlijk. Hè? En dat komt iedere keer in zijn hele werken terug. Hè? Ja, en dit was dan zijn vrouw, hè? Ja, dat was zijn vrouw en dat was Gala. En Gala, dat was zijn muze. Ze is een vrouw, ze is een menares, zal ik zeggen. Ja. Ze is een boekhouder, ze is een project manager ook en business manager zou ik zeggen. Dus dat is allemaal. En dat was echt een steun voor Dalí. Dalí had zo'n vrouw nodig. Zij was wel de vrouw van Paul Éluard. Oh. En Paul Éluard, dat was de surrealistische dichter. Leren ze elkaar kennen, dus Dalí en Gala. En hij heeft haar ingepikt. En dan heeft hij haar ingepikt, ja. Oh. Zo. En ik heb eens gelezen dat hij, als hij haar niet gehad had, zou hij nog geen 1/3 van de kunstwerken hebben kunnen maken zonder haar. Ja, dit is nogal duidelijk. Adam en Eva en de verboden vrucht, de appel. Het valt mij op, de beelden zijn heel realistisch en heel verfijnd afgewerkt. Hè? Het is geen ruwe kunst. Werk, nee. Het is echt een fijne afwerking hier. Het is natuurlijk gepolijst hier, zul je zeggen. Maar het is een fijne afwerking. Qua vorm is het absoluut. Hè? Alleen zie je bij hem heel weinig gelaatstrekken. Bijna nooit. Ja, dit ziet er weer heel
anders uit. En hier ligt hij echt te zwemmen in het geld. Hè? Ja, het schijnt dat Dali nogal veel van geld hield. Oh. Ik denk dat Gala ook wel heel veel van geld hield enzovoort. En dat was ook een probleem met André Breton. Die was eigenlijk communist geweest. Hè? En die was in de communistische partij geweest, dus die was links. En dan dat vele geld enzovoort. En dan zegt hij, ja, Dali die wil alleen maar geld. Die is gretig naar geld. En dan gebruikt hij de naam van Salvador Dali en maakt er een anagram op. En dat wordt dan Avida Dollars. En Avida Dollars, gretig op dollars. En dat kun je dan hier zien. Hè? En die dollars, dat was vanwege zijn Amerikaanse periode. Dat was vanwege zijn Amerikaanse periode, ja. Ja, tussen 1940 en 1948 ongeveer. Ja, deze bank heb ik vorig jaar nog op de kunstbeurs Steefaf in Maastricht gezien. Want er is een hele serie van, ik dacht 8 stuks, als ik niet vergis, gemaakt. Dus dit is ook één van die 8. Dan, Dat is één van de 8. En dat stelt natuurlijk de lippen van Mae West voor. Hè? Ja, Mae West had ook een grote mond. Hè? En dat is dan figuurlijk bekeken. Hè? Ja.